Instructievideo voor het plannen van afspraken voor Fysiotopics dan wel Zorg 1 producten ten behoeve van declaraties bij zorgverzekeraars Menses en Anderzorg. De zorgverzekeraars Menses en Anderzorg hebben een eigen declaratiecyclus als het gaat om de declaraties van de zorgproducten van Fysiotopics en of Zorg 1. Deze zorgverzekeraars willen dat alleen de eerste en de laatste declaratie in de behandelcyclus bij de zorgverzekeraars in declaratie wordt gebracht. De tussenliggende afspraken hoeven niet gedeclareerd te worden bij deze twee zorgverzekeraars. Om de afspraken toch inzichtelijk te krijgen in de agenda voor de fysiotherapeut, zullen deze wel gepland kunnen worden, maar zullen aangegeven worden dat ze niet gedeclareerd hoeven te worden. Een afspraak wordt gewoon conform de normale standaard gepland. En in dit geval kiezen we voor de prestatiecode F1013 als eerste afspraakmogelijkheid. Dit is de eerste afspraak in dit traject. Vervolgens zullen we bij de vervolgafspraken in dit traject zeggen dat we die prestatiecode niet declarabel willen stellen door hier het vinkje afspraak nog niet declareren aan te zetten. Ook bij de derde afspraak zullen we dit vinkje gebruiken om de afspraak uit de declaratieomgeving te houden. En als we als voorbeeld hier stellen dat de vierde afspraak in dit geval de laatste afspraak is van deze patiënt in dit zorgtraject, dan zullen we dat vinkje uitzetten. In dit geval bij het plannen van deze afspraak. Zodoende zullen deze vier afspraken bij deze patiënt in de declaratiehistorie opgenomen zijn. En we zien dat de eerste afspraak voor 60 euro declarabel is. Vervolgens zien we twee afspraken die niet declarabel zijn. En deze worden weergegeven via de groene stip met het uitroepteken. En de laatste afspraak is wederom declarabel digitaal in te schieten aan deze zorgverzekeraar voor 60 euro.